Dit is voor de kwekers de drukste tijd. De winkeliers willen de bomen vanaf 5 december verkopen, dus wij moeten ze voor die tijd allemaal klaarmaken. De kluit die je steekt, die moet precies overeenkomen met de pot. En hij moet er precies in passen, dus hij moet niet te groot, niet te klein. En je moet ook je moet snel door, dus niet bij elke boom dat hij niet past. Hoe zit het hier met de kriesboom? Want ben er genoeg? Nee, er zijn niet genoeg. Er wordt gesproken van schaarste van kerstbomen. Dat gaat terug naar een jaar of 6 terug. Toen was er echt een overschot aan kerstbomen. En toen zijn er heel veel kwekers ermee opgehouden. De prijzen waren slecht. We staan hier in het veld van, ze zijn rond de 1,20, 1,50. En eigenlijk moeten ze nog een jaar staan, maar er is zoveel vraag naar de bomen, dus ze gaan weg. Dus daarom hebben we geen grote bomen. En hoe zit het nou met de kunstkriesboom? Is het nou helemaal verlineerd nou? Is het nou helemaal uit de mode? Ja, een aantal jaren geleden kwam de kunstkerstboom heel erg in opmars. Maar ik merk dat het nu toch wel minder wordt. Mensen die een paar jaar een kunstkerstboom hebben gehad, die stappen toch weer over op de echte kerstboom. En het is toch een stukje sfeer in huis. De geur en gewoon het gevoel, de echte kerstboom in huis. Hoe duur is gemiddeld de kriesboom dit hier? Ja, ik denk dat de bomen in de winkel, ik heb hier bomen van 1,5 meter staan, die zullen rond de 20, 22,5 zijn. En hoeveel duurder ben je in vergelijking met vorig jaar? Ja, ik denk ongeveer 10 tot 15%.